Zo'n reetrieders die het net langer wachtje konden, zetten van de morgen een streekje in de opgaande zinnen op de Riep-Tjerksterpolder. Onder grote belangstelling van benammende parsen. Sterk is het iets nog net. Een van Harren er al terug in de zakken. Ik weet niet, een wienwak of zo, dat had zeker een nacht echt lang. Ik krijg hem in, dan ik stier weer langzaam op. Ja. De broek is nou bevezen. Ja, dat is zo, ja. Dan hou je net heel lang uit, hoor. Nou, het gaat nog wel wat. Als het maar bewegen blijft, dan gaat het lang goed. Ja, dat valt wel wat aan. Is het vertrouwd voor grote mensenmassa's? Nee, hè? Nou, als we maar weten waar de wakken zitten. Dus zit er geen wakken niet meer vanaf weer bevroren. Zodoende ging die ene jongen er net ook door. Oh, ja. Want wij zijn hier gisteren ook geweest. En dan ben je een beetje bekend, hè, door het spul. Heb je mee weer oriënteren kind? Ja. Dat jou een goed gevoel? Ja, heel mooi. Ja? Ja, heel fijn. Beschrijf dat eens, wat is dat? Ja, dat is heel waar. Dat moet je zelf meemaken. Dat is erg waar. Dat kriebelt van tevoren al. Hè. Ja. Eerste nachtvosje, dan begint het al te kriebelen. Dat is hem. Centimeter is het waar? Ja, 12 centimeter hand op. Maar joh, ben je helemaal alleen, had je er een keer doorheen gaan, hè? Wat dan? Ja, daarom hak het. Ging net waar zo over. Dan krijg ik een probleem, ja. Ja, en ik ken er nog wel terug en ik ken overal net staan. Dus daar mag ik een beetje op mee oppassen. Ja. Neem je net een soort risico dan? Ja, ik blijf mooi bij de kant lopen. Dat lukt, maar het is ook zo mooi. Het is ook prachtig, ja. Ja, de zin opkomt hierboven, dat is prachtig. Dat doe je, dat was ik even jaren. Ja. He? Klinkt zo mooi, hè? Ja, prachtig. Ja. Het is een orkest, dan mag het maar zeggen.